van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Comma, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Hallo allemaal, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag op deze dinsdag 27 november. En ik kan ik zeggen, we gaan er weer een leuke en interessante uitzending van maken. En dat doen we met de volgende onderwerpen. Steeds meer voedselbanken openen hun deuren en dat is echt een feit. Maar de Limburgse identiteit, bestaat die nu wel of bestaat die nu niet? Daar gaan we het straks ook over hebben. En dan ziet je de mannen staan, dat zijn onze muzikale artiesten, de Nederlandse pop-rock-sensatie voluit. En ik denk dat voor ons allemaal een beetje zorg ervoor maken. De zorgverzekering. Daar zijn heel veel dingen in veranderd. Maar waar zijn we nu aan toe? Daar gaan we het straks over hebben met Jorrit van de Ven. Die zit al lekker bij mij op de bank. We gaan zo meteen met jou babbelen. Maar eerst even natuurlijk nieuwsgierig wat we allemaal in het nieuws kunnen verwachten. En daar verschakelen we over naar Marcel Penders. Ja, Patty, straks bij het nieuws gaan we het hebben over de Limburgse woningcorporaties. Want die hebben al hun nieuwbouw- en renovatieplannen in de ijskast gezet. Het heeft ermee te maken dat ze minder geld krijgen van het kabinet en dus ook minder geld overhouden voor dit soort prestigieuze projecten. Dan hebben we ook een hoop sportnieuws. De gemeente Sittard-Geleen gaat geen geld meer steken in Fortuna Sittard. En Rens Blom, de wereldkampioen polstok hoogspringen van 2005, die bereidt zich voor op een comeback. Daarover straks meer bij in het nieuws. Ja, Marcel, dankjewel. Dat allemaal straks in het nieuws. Maar we gaan natuurlijk weer met de show. Jorrit, welkom, zei ik net al. Jij bent dankjewel. Verkoopmanager particulier bij Unive. Klopt. En ik denk dat alle mensen thuis hetzelfde gevoel hebben als ik. Heel veel gaat er veranderen in de zorgverzekering. Maar wat nou precies? Wat gaat er allemaal veranderen? Dat er heel veel gaat veranderen is zeker. En er zullen ook alleen maar steeds meer dingen gaan veranderen. Wat wel zo is dat er in de media natuurlijk de laatste weken heel veel aandacht aan besteed wordt. En soms heb ik zelf ook wel het gevoel dat er misschien iets te veel aandacht aan besteed wordt, waardoor mensen zich ernstig zorgen gaan maken. Maar het is wel iets wat de mensen bezighoudt, hè? Ja, dat klopt. Zorg is wel echt groot van belang. Dat klopt. En terecht, dat moeten mensen ook bezighouden. Want als je kijkt naar een gemiddeld verzekeringspakket, dan is de zorgpremie daar wel de grootste uit. Dus op zich is het ook goed dat mensen zich daar zorgen over maken, of niet zozeer zorgen over maken, maar mensen zich daar bewust van zijn. De belangrijkste veranderingen, met name in de basisverzekering, dat is natuurlijk de verhoging van het eigen risico. Dat doet heel veel mensen pijn, hè? Ja. Want het zijn ook grote bedragen, want in 2011 was het 170, 2012 220 en nu gaat het al naar 350. Nu gaat hij naar €350 inderdaad. Jeetje. Ja. Ik kan me voorstellen dat mensen ook wel denken van, ik kan het eigenlijk niet meer betalen. Ben je eigenlijk verplicht om een zorgverzekering te hebben? Ja, elke Nederlander is verplicht om een basisverzekering te hebben. Niet elke Nederlander is natuurlijk verplicht om een aanvullende verzekering te hebben. Dat is helemaal afhankelijk van de behoeften die je zelf hebt. Maar de basisverzekering is verplicht. Ja. Nou, en wat gaat er dan veranderen allemaal in de basisverzekering, buiten dan het eigen risico? Buiten het eigen risico, wat dan €130 per jaar hoger wordt, zijn er een aantal dingen die verdwijnen uit de basisverzekering. Het goede nieuws is ook dat er een aantal dingen bijkomen in de basisverzekering. Het zijn natuurlijk weer minder aantal dingen dan wat er weggaat, hè, denk ik? Ja, kijk, uiteindelijk, het kabinet heeft de opdracht gekregen om flink te gaan bezuinigen. En daar hoort de zorg nou eenmaal ook bij. Hoe vervelend dat we dat allemaal ook vinden. En zorg komt natuurlijk ook heel dicht bij de mensen. Dus dat voelen we ook allemaal meteen, niet alleen in onze portemonnee, maar ook aan onszelf. Zeg maar. Ja, wat vind je ervan dat het kabinet besloten heeft om zoveel te bezuinigingen door te voeren in de zorg? Specifiek voor de zorg, dat vind ik toch lastig te zeggen. Kijk, het is nogal een bedrag wat er bezuinigd moet worden. En uiteindelijk moet het uit de lengte of uit de breedte komen. En is het niet op zorg, dan is het wel op onderwijs of op justitie of op de hypotheekrenteaftrek. Alleen wat ik zeg, zorg is natuurlijk wel een onderwerp wat heel dicht bij jezelf komt. Er is op een gegeven moment zelfs een discussie gaande geweest waar het ging over uitbehandelde ouderen, zeg maar. Hè. Willen we nog wel oudere mensen die in feite toch al in de eindfase van hun leven zijn, ook al waren ze gezond. Willen we die nog levensverlengende behandelingen gaan geven? Ja, als je op een gegeven moment die discussies moet gaan voeren, dan wordt het natuurlijk wel heel pijnlijk. Denk eens aan de medemensen, denk eens aan de familie eromheen, die er alles natuurlijk aan willen doen om hun zo lang mogelijk bij hun te mogen hebben. Kan ik me voorstellen dat dat heel pijnlijk is? Ja, absoluut.
Ja, maar noem eens wat voorbeelden. Want we hadden het dan inderdaad over het eigen risico wat verhoogd wordt. Wat nog meer? Wat gaan we verliezen? De hulpmiddelen gaan uit de basisverzekering. Dus de rollators, de krukken en dat soort dingen. En dat zijn dan de rollators voor het vaste gebruik, zeg maar. Voor tijdelijk worden ze nog wel vergoed uit de basisverzekering. Dus stel je hebt na een operatie een stel krukken nodig voor een paar weken. Dat wordt nog wel vergoed. Okay. Dus dat is er eentje die eruit gaat. De behandelingen voor IVF, daar gaan veranderingen in plaatsvinden. Wat ik zei, er komen ook dingen bij. Gelukkig. Ja, het pakket stoppen met roken komt weer terug in de basisverzekering. Zat er in 2011 in 2012 is het eruit geweest, maar het komt nu weer terug. Ook weer heel slim, hè? Want hoe meer mensen stoppen met roken, hoe minder groot het risico is dat ze ziek gaan worden. Ook. Ja, klopt. Ja, dat is dus ook de belangrijkste reden dat het er weer in gaat komen, inderdaad. Ja. Dus eigenlijk, als ik het zo hoor van jou, valt het wel mee wat er eigenlijk allemaal verandert. Ja, als je het echt even op papier gaat zetten, dan valt het inderdaad wel mee. Alleen wat ik zeg, ja, de media die maakt het toch wat groter soms als dat het is. En nogmaals, wel goed. Want ik vind wel dat iedereen heel bewust met die zorg bezig moet zijn. Wat je vanuit het verleden ook ziet, dat mensen vaak gewoon standaard een aanvullende verzekering bij hun zorgverzekering kiezen. En de vraag is of dat wel altijd nodig is. Ja, want je zei net, hè, de middelen gaan weg zoals krukken. En kun je je daarvoor bij verzekeren? Ja, de meeste van die zaken die uit de basisverzekering weggaan, die zijn wel weer bij te verzekeren in de aanvullende verzekering inderdaad. Ja. Ja. Want ik kan me ook voorstellen, in deze tijden van kredietcrisis, iedereen voelt het toch in de portemonnee. De basisverzekeringen, ja, het is allemaal gewoon ontzettend duur. Hoe weet je nou of je goed verzekerd bent en niet oververzekerd? Nou, als je puur kijkt naar de basisverzekering, die is bij elke maatschappij precies hetzelfde. Dus die zou je puur kunnen beoordelen op basis van premie en op basis van de maatschappij waar je natuurlijk zaken mee doet. Als je kijkt naar de aanvullende verzekering, dan moet je heel kritisch gaan kijken van welke zorg verwacht ik nodig te hebben. Maar dat is natuurlijk lastig en dat is ook wel een beetje het vak van verzekeren, zeg maar. En voor welke zorg wil ik me dan vervolgens verzekeren? De laatste weken hoor je steeds vaker ook in de media dat de aanvullende verzekeringen toch minder nodig zijn. Er wordt geadviseerd dat mensen moeten gaan sparen om hun eigen zorg te bekostigen, zodat ze kunnen besparen op de aanvullende zorgverzekeringen. Dat kan, dat kan een advies zijn, maar het blijkt toch dat ongeveer 40% van de Nederlanders maximaal €1200 aan spaargeld op de rekening heeft staan. Op het moment dat er dan toch iets groots voorvalt waarvoor je niet verzekerd bent, ja, dan zou het toch maar eens kunnen zijn dat je in financiële nood komt. Ja, maar daarom kan ik me voorstellen dat mensen zich ook heel erg druk maken over het eigen risico. Ja. Toch? Tot wanneer, want er is nog een mogelijkheid om van verzekering te wisselen. Ja. Tot wanneer is dat mogelijk? Als je van de ene naar de andere maatschappij wil, dan zul je voor 31 december of voor 1 januari opgezegd moeten hebben. En daarna heb je feitelijk nog een maand de tijd om over te stappen. Dus als je zegt van nou, ik wil overstappen, zorg dat de opzegging voor 1 januari binnen is. En voor 1 februari moet dan de nieuwe zorgverzekering afgesloten zijn. Die wel weer ingaat op 1 januari van 2013. Dus die gaat dan met terugwerkende kracht in. Ja. En is er dan een mogelijkheid om het mensen thuis makkelijker te maken? Is er iets waar je overzicht kan krijgen van wat je daar krijgt en daar en wat niet? Ja. Nou, natuurlijk heb je de site van de Consumentenbond waar je op kunt oriënteren. Unive zelf heeft op de site de keuzehulp. Dus dat wordt op basis van een aantal profielen wordt aangegeven van nou in uw geval zou dit verstandig zijn, in uw geval zou dat verstandig zijn. Maar uiteindelijk blijft het toch iets persoonlijks, een zorgverzekering. Dus het helpt, alleen kijk gewoon heel kritisch naar welke zorg je denkt nodig te hebben en welke niet. Ja, en de basisverzekering is vorig jaar gemiddeld zo'n €30 omhoog gegaan. Hoe ziet dat eruit voor 2013? Nou, dat valt uiteindelijk wel mee. De berichtgevingen tot een aantal weken geleden waren dat de basisverzekering flink duurder zou worden. De meeste verzekeraars zijn nagenoeg gelijk gebleven en enkel heeft een verhoging doorgevoerd. Specifiek Unive heeft een lagere premie voor de basisverzekering in 2013. Dus dat valt uiteindelijk wel mee. Dus daar hoeven we ons in ieder geval niet bang voor te laten maken. Ja, dus als ik het zo mag begrijpen van jou, dan valt het eigenlijk allemaal wel mee. Even goed zoeken wat de verschillen zijn en dan kun je makkelijk wel die keuze maken. Ja, absoluut. En neem vooral op met de verzekeringsadviseur, want die kan natuurlijk ook helpen met de keuze. Buiten dat er online vergelijkingstools zijn, kun je ook de telefoon pakken. Bel met Unive of de eigen verzekeraar en laat je gewoon adviseren. Is er iets waar mensen misschien niet aan denken bij een verzekering, waar je van zegt van joh, hou daar rekening mee?
Nou, specifiek eentje is misschien wel interessant. We hadden het net al over de aanvullende verzekeringen. Waar het advies is van verzeker je niet aanvullend, maar ga liever sparen. Een belangrijke dekking die vaak niet in de overzichten voorkomt, zijn de zorgkosten in het buitenland. Oké, ja. Op de basisverzekering ben je in het buitenland ook verzekerd, maar dan tegen het Nederlands tarief. Nou, kom je in Amerika terecht of ergens in een land in een privékliniek, dan zou dat zomaar eens niet voldoende kunnen zijn. Een aanvullende verzekering die zorgt er meestal voor, ook niet altijd, ook per maatschappij verschillend, maar die zorgt er meestal voor dat die kosten wel volledig vergoed worden. Dat is inderdaad een gouden tip. Dus de kleine lettertjes lezen of gewoon eventjes contact opnemen met de zorgverzekeraar. Ja. Nou, dankjewel dat je hier was. Nou, niks te danken. Wilt jij meer informatie erover toe, kunt je natuurlijk altijd terecht op www.tvl.nl. En Jorrit, van goede muziek krijg je ook goede zin en blijf je ook lekker gezond. Dus daarom gaan we naar de mannen van Voluit. Want die gaan ons een prachtig nummer brengen. Over en uit. De stad was weer te klein voor mij vannacht. Goed gevoel, dat leven om me heen. Het heeft weer zoveel in mijn hoofd teweeggebracht. Nee, een mens leeft niet van brood alleen. Naar bed toen de zon al scheen. Het is een wilde nacht geweest. Ik ben voorlopig uitgeweest. Ik lig de hele dag al van aapgapen. Ik ben van hot naar her gereisd, van Winterswijk tot aan Oostgeest. Ik wil vandaag het liefst 100 slapen. Ik heb mijn laatste geld erdoor gejaagd. Goed gevoel, die vrijheid ondanks dat. Heb ik me even niets meer afgevraagd. Ben verliefd geweest, de bons gehad. Het allereerste licht dat mij verblindde. Ik vond er wat ik wilde vinden. Ik heb straatlicht uit zien gaan en mezelf in elke ruit zien staan. Het is een wilde nacht geweest. Ik ben voorlopig uitgeweest. Ik lig de hele dag al vol aapgapen. Ik ben van hot naar her geweest, van Winterswijk tot aan Oostgeest. Ik wil vandaag het liefst 100 slapen. Ik zet mezelf een dag buiten schot. De motor uit, de deur gaat op het jaar op slot. Het is een wilde nacht geweest. Ik ben voorlopig uit geweest. Ik lig de hele dag al van aapgapen. Ik ben van hot naar her geweest,
nachtje slapen. Dankjewel. Goeiedag dames en heren, Jos en Pierre. Weer met gaan nu, Pierre. Wat gaan we doen, Jos? Ja, Pierre, we moeten bijwerken. Wat moeten we doen? Ja, TV Limburg heeft geen centen meer, dus we moeten zelf het bij gaan verdienen eraan. Dan heb ik een baantje voor de gevangen hier in de grootste schroeffabriek van Zuid-Limburg. Sterker nog, de enigste schroeffabriek van Zuid-Limburg. Ja. En daar heb ik een baantje gevangen voor aan de lopende band. Nou, maar je gaat sowieso het schwab, dus moet ik gewoon nog een keer putjes, wat moet ik doen? Echt Limburgs product heb je echt Ja, schroepen. En voor de lui een kerikro Zim. Wat ze nog een? Krutje, zeggen ze. Krutje. In Katsum zeggen ze krutje. Katsum zeggen ze krutje. Krutje tegen schroep. Dat is toch niet normaal? Ja, en ik denk, verdomme maar doen, dan moet de kaas, dan moet de leverwoos, dan moet de wijkwoos. En in het zoervlees. Zo bij de knieën, Knieën in het zoer. dat omhoog gaan. Dus de schroep dat is voor alle doeleinden geschikt. Ja. En daarvoor heb ik dich hier te werk in de stellen, Pierre. Ja. En ik ben toezichter. Best een Ja, toezichter? doe moet zorgen dat die putjes dadelijk in die dwassen komen. Ja. En verdadelijk dat ding loslaten hier. Ja. En ik kijk of het goed is, hè? Goed. Stop de band! Ja, Pierre, toch is dat eigenlijk niks voor ik zo werk. Je moet gaan proeven wat ze van kunnen. Ja, en daar is ook de spreuk van vandaag op gebaseerd, dames en heren. Pierre, dat is zo voel, dat heeft heel veel schwab in de boel. En nog een tweede spreuk in dit verband. Met Pierre aan de lopende band gaat de economie gans naar de Filistijnen in het land. Dit wordt het weer. Tot de volgende keer. Dank. Ja, die knuppelen die maken toch altijd gevaarlijk. Ik vind het altijd weer heerlijk om naar ze te kijken. Maar is dit nou echt Limburgse humor? Want in Maastricht aan de universiteit zijn ze namelijk een onderzoek gestart naar de Limburgse identiteit. En wat is dat dan? En huffer die überhaupt wel? Nou, bij mij zit Leonie Kornips. Welkom. Jij bent hoogleraar taalcultuur in Limburg aan de Universiteit Maastricht. Klopt. Maar je spreekt geen Limburgs. Dat vind ik dan wel zo frappant. Ja, en dan kom je in het hart van het identiteitsdebat uit. Want wat vinden wij in Limburg belangrijk? En dat is toch vaak die koppeling met het spreken van het dialect van Limburgs. Ja, dat is en ik inderdaad spreek het waar. niet, maar ik voel me wel Limburger. Je voelt je wel Limburger. Dus hoe zit dat nu precies? Dat is het allermooiste, toch? Ja. Maar wat doe jij als hoogleraar taalcultuur? Ik ben 1 dag in de week ben ik dat. 4 dagen in de week werk ik in Amsterdam bij de Koninklijke Nederlandse Academie. 1 dag in de week heb ik dus voor onderzoek en voor onderwijs, voor het lopen van vergaderingen. Dus je kan wel zien dat ik weinig tijd heb eigenlijk om dat onderzoek te doen. Maar gelukkig heb ik een promovenda, Lotte Tisse. En zij doet 4 jaar onderzoek. En vooral in Roermond. Dus zij doet onderzoek in Roermond. Ja. En waarom zijn jullie eigenlijk dat onderzoek gestart naar de Limburgse identiteit? Nou, het klinkt alsof dat heel erg nieuw is. Maar in feite, vanuit de taalkunde doen we al heel erg lang onderzoek naar identiteit. Maar dat is nooit zo doorgedrongen. Maar blijkbaar in deze tijd waarin we heel erg veel te maken hebben met schaalvergroting. Bijvoorbeeld globalisatie, mensen verhuizen, goederen verhuizen. En we kunnen op elk moment sla en sperzieboontjes eten uit Kenia. Op dat moment krijg je een enorme schaalvergroting. En op het moment dat dat er is, vinden mensen ook weer lokale dingen heel erg belangrijk. Ja. Want wanneer spreek je echt over een Limburgse identiteit? Nou, Wat is typisch zoiets Limburg? als de Limburgse identiteit, in die zin dat die voor iedereen hetzelfde is en altijd hetzelfde, de hele dag door, die bestaat in feite niet. Wat er wel is dat mensen zich Limburger kunnen voelen, maar dat doe je nooit elk moment van de dag. Dus het hangt heel erg samen bij tot welke groep je wilt behoren. Maar
je hebt een heleboel identiteiten. Je bent niet alleen Limburger, maar je bent ook vrouw, je bent ook moeder. Je bent ook werkende, je houdt ook van voetballen. Al die identiteiten, die strijden eigenlijk continu een beetje om voorrang. En soms komt die Limburgse identiteit naar voren, maar soms komt de vrouw je identiteit naar voren. Dus je hebt daar, het ligt heel erg, dus heel erg afhankelijk in tot welke groep je wil behoren op dat moment, in welke situatie je zit. Ja, want wat is nou typisch Limburgs Nou, voor een buitenstaander? Voor een buitenstaander. En dan is het heel belangrijk om te vragen wie is die buitenstaander. Nou ja, ik denk, hoe kijkt de rest van Nederland tegen Limburg aan? Ja, dat is een heel erg goede vraag. Ik zou dat wel kunnen beantwoorden, bijvoorbeeld 15 jaar geleden toen ik in Amsterdam woonde en het voor iedereen nog heel erg duidelijk was dat ik uit Limburg kwam omdat ik zo sprak. Dus mijn accent was heel duidelijk Limburgs. Hoe werd daarop gereageerd? Ja, moppie, wat doe je in een grote stad? Oh, echt? Ja, ja, Nou, dat is toch ook wel weer heel lief. Ja, net op zich was het ook wel heel schattig. Ja. Dus het heeft altijd twee kanten. Aan de ene kant, toen in ieder geval heb ik er nooit last van ondervonden. In de zin omdat mensen je behoorlijk aardig vinden op het moment dat je zo spreekt. Maar het kan natuurlijk ook heel erg tegen je werken op het moment dat zo'n accent een bepaalde vooroordelen naar boven haalt. Of dat je niet zo competent zou zijn of niet zo bij de hand. Of Te soft. Zo Ja. wordt er vaak Ja. over gedacht. Ja. Nou, dat zijn wij Limburgers helemaal Maar niet. Ik weet niet, Leonie, of jij dit artikel vanochtend hebt gelezen. Altijd die Limburgse identiteit is geschreven door de columnist meneer Kessels. Ja. En daar wordt dus ook een deel over de Limburgse identiteit beschreven. En daar staat, hoe meer onderzoek, hoe minder we weten. Zo blijven we in deze provincie met een askruisje op het voorhoofd. En in de ene hand een stuk vlaai en in de andere een sjoes. Cirkels draaien op zoek naar wie en wat we zijn. Leidende limbo's. Wat is jouw reactie hierop? Ja, in feite geeft meneer Kessels in deze column wel precies de essentie en de duiding weer. Het onderzoek laat alleen maar zien dat waar we naar op zoek zijn is om te kijken wat vinden mensen belangrijk om een plek vorm te geven, talig en cultureel. En dat is heel erg belangrijk in een tijd waarin we veel verhuizen, waarin er nieuwkomers komen. Laten we dan datgene wat we heel erg specifiek lokaal vinden vallen en zoeken we voor een nationaal iets? Ja. Of hoe gaan we dat lokale invullen? En juist die beweging is zo interessant om te onderzoeken, want speelt daar bijvoorbeeld Vla of de Sjoes nog een rol in? Zou en dat hoe dan verandert veranderen, dat? denk je dan? Ja, dat verandert zeker. Je ziet door de loop van de afgelopen 100 jaar duidelijk dat het anders ingevuld wordt. Ja. Ja. Nou, en dan wil ik eigenlijk ook nog wel heel graag van jou weten. Het heeft toch wel een beetje een rel veroorzaakt, hè? De zwarte pieten Ja. die te zien waren in het grote Sinterklaasjournaal. Ja. Die speelden toch de Limburgse typetjes. Ja, dat waren geen zwarte pieten hoor. Oh. Dat was een groepje mannen dat zich verveelde. Oh, sorry, ik dacht dat het Ja. zwarte pieten waren. Ik Nee, heb het zelf waren- niet gezien, ja, ja. maar ik heb wel gehoord Ja. inderdaad dat heel wat Ja. commotie met zich mee Ja. heeft gebracht. Wat Ja. vind je daarvan? Nou, wat er gebeurt, en dat is wat onderzoek naar identiteit zo goed laat zien, is dat hoe mensen spreken en wat mensen belangrijk vinden, gevoed wordt door hoe men niet alleen over zichzelf denkt, maar ook over de ander. En dat is wat er gebeurde met zo'n groepje mannen. Zij waren typertjes en zij zetten het Limburgse typetje neer. En dat Limburgse typetje is dan iemand die op een toetertje blaast, carnaval viert, in de tijd van Sinterklaas. Ja, en een soort nep Limburgs spreekt, noem ik het maar. Ja. Ja. Maar kun je En je op voorstellen dat dat mensen moment- zich daar druk over maken? Ja, natuurlijk zijn er veel ergere dingen om je druk over te maken. Want het is tegenwoordig, vooral nu met Israël, en er is van alles aan de hand. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat zo'n filmpje duidelijk laat zien dat elke identiteit, groepsidentiteit, baseert zich op vooroordelen. En het is natuurlijk nooit leuk wanneer je als individu aangesproken wordt op een collectief, op een groep. Ja. En dat is wat hier gebeurt. Dus de hele groep Limburgers wordt in feite neergezet. Ja. Ja, en dan wil je je toe behoren of niet toe behoren. En in dit geval gebeurde het ook nog op zo'n klungelige wijze.
Ja, Ja. Nou, ik vind het eigenlijk allemaal wel leuk. Ja. Nou, Leonie, dankjewel dat je dit even wilde toelichten. En eigenlijk krijgen we dan geen antwoord of de Limburgse identiteit nou bestaat of niet. Je moet het gewoon voelen. Je moet het voelen. Dat is is wat het. je wil zeggen. Ja. Dankjewel dat je hier was. En wilt je er meer informatie over, kunt je altijd terecht op www.tvl.nl. Straks kregen we nog cadeautips van Pet Gadget. Want hier is de hulp geweest van Sinterklaas in het oetzoeken. We kregen daar natuurlijk nog meer muziek van voluit. En ja, we gaan het hebben over de noodzaak van de voedselbank. Dat allemaal zometeen na de reclame. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Auvoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.